Hallo mensen, ik verwelkom jullie voor de eerste keer in Karmakerk Simulator 2014. Heb je nou altijd al een mechanicus willen zijn, maar kan dat niet omdat je te jong bent of je bent niet handig genoeg, dan is deze game voor jou. Trouwens, als je hem zelf wilt kopen, nadat je dit filmpje hebt gezien, of meerdere filmpjes van mij hebt gezien, in de link in de beschrijving zendt jullie naar de site g2a.com voor deze game. De site is compleet te vertrouwen, het is gewoon de beste site die je kunt bedenken, hartstikke goedkoop. En goed, snelle levering. En ik zal nu met de carrière beginnen. Ja, zoals jullie horen, ik ben een beetje verkouden. Hopelijk hoeft dat niet het filmpje te verpesten. Ik had het al een keer opgestart. Dus, sorry, ik zal deze tutorial niet doorlopen. Wat moet ik doen? Oh, serieus. Ja, ik zal wel door moeten lopen. Ja, ik weet wat het doet. Oké, gelukkig. Ik had eigenlijk niet verwacht dat ik die zou krijgen. Maar op zich is best logisch. Want het is in principe de eerste keer dat ik dit opstart. Op dit profiel. Ik moet toegeven, het is niet helemaal de eerste keer. Ik heb het al een beetje gespeeld. Ja, hier zoals het ding dus zegt. Hier zie je dus wat je moet doen. En dat maakt niet zo heel veel uit. Maar hier zit vaak een clue in. Als je dit niet helemaal snapt, dan zit hier vaak een clue in. Hier staat hoeveel geld je krijgt. Je moet oppassen met hoeveel geld je uitgeeft. Soms krijg je dus niet genoeg geld om alle spullen nieuw te kopen en winst te maken. Want je moet winst maken, want je krijgt namelijk steeds duurdere opdrachten. En soms kun je geen winst maken, maar je moet er dus op letten dat je bijvoorbeeld ook dingen repareert. Of soms zelfs tweedehands dingen doet. Nou, ik moet dus aan de voorkant de brake pads vervangen. En ik moet de front brake discs checken. Nou, als je dat allebei hebt gedaan, staan er veetjes achter. Dan kun je hier op repair klikken. Dit ken ik al. Ik ga nu als eerste. Nee, niet your inventory. Als eerste haal je dus de wielen er vanaf. Nee, ik doe niet met een heel simulator. Die gaat eraf. Brake pad 10%. Dat is eigenlijk wel nodig. Die is niet nodig. Ik ga eerst even... computertje. Nou, kijk, dit is niet zo heel duur. Dus ik ga nu 8 brake pads kopen. 8, nee, 4. 2 van elk wiel. Gelukkig kwam ik er tijd bij. Ik ga nu eerst dit wiel er vanaf. Ja, dat heb ik toch allemaal gedaan. Sorry dat ik een beetje ongeduldig word. Ik word er altijd gek van als games je een tutorial doet terwijl je die op een ander profiel hebt gedaan. Kijk, het kan natuurlijk zijn dat ik nu mijn kleine broertje, die heb ik niet, maar stel ik laat mijn, ik zou een klein broertje hebben of een vriend en die laat ik nu op mijn aankoop, op mijn Steam account, op mijn computer, waarom haal ik me vanaf? Nou, ik weet er ook wel uit, 63% dat, ik ga hem nu gewoon doen. Het laten spelen, kijk, dan kan het nog zijn. Oh, met camera. Dat zag ik er wel bij. Het is een behoorlijk geweldige game. Maar de camera movement is een ramp. Het is echt een geweldige game. Want kijk, het is natuurlijk niet super realistisch. Want kijk, het zou pas echt realistisch zijn. Wanneer ik nu met een simulator ding zit, dat ik echt die dingen aandraai. Ik zeg ook,
Je kunt de dingen die je dus vanaf hebt gehaald. Ik heb nog nooit tegengekomen. Ik zal ze zo te laten zien. Wat ik bedoel. Maak het eerst even af. Je kunt naar je inventory gaan en al deze dingen verkopen. En door de tutorial goede fase. Daar verdien ik dus maar heel erg voor. Maar het kan helpen. Maar je moet dus ook een klein beetje opletten. Ik heb nog nooit gehad en ik heb ook nog nooit bij andere mensen gezien hoe dat kan. Hier staat replaced parts requested by customer. Please check. Dus nu staat het op 0. Nou, zo, nu willen ze niet terug. Maar het kan zijn dat hij ze wel terug wil. Nou, ik heb het nu gedaan. Ik heb alleen niet gekeken hoeveel ik heb uitgegeven, maar ik verdien 500 euro. Nou, 500 US dollar. En ik ga naar de volgende uitdaging. Replace air filter, replace oil filter, replace fuel filter. I last had my filters checked over a year ago. Replace them all again, please. Ik heb $300 mee. Wat moet ik al mijn filters? Air, oil en fuel. De lucht en de oliefilter. Oh, nee. Nee, dat wou ik niet. Ja, ik weet het alweer. Oliefilter. Zoals jullie zien, ik moet dit er vanaf halen, want dat weet ik. En ik heb ingesteld dat kun je uitschakelen om het wat realistisch te maken. Hetgene wat je daarvoor er vanaf moet halen voordat je dit af kunt halen, blinkt rood. Zoals jullie zagen heb ik er al een stuk slag afgehaald. Heb ik die gedaan? Moet ik eigenlijk deze? Nee. Ja, deze game is niet gewoon voor alle nerds die te lui zijn om echt automonteur te worden. En dan gewoon denk ik, doe het op de computer. Want, en dan denken ze van, ik hoef het zou dit over na te denken, want het heeft toch wel zeg maar dat je wat inzicht nodig hebt. Fuel filter. Oil filter. Ja, nu zeg ik dat ik assemble wil. Erin. Ik zet hier weer op. Maar je kunt dus, soms staat er dus ook in. Maar dat zullen jullie dan wel zien wanneer dat echt komt. Dat er gewoon staat, bekijk hoe goed dit is. Dat had ik net met de break discs. Maar, als je weet dat je ze moet vervangen, maar je weet niet zeker of je ze wilt repareren. Of helemaal nieuw kopen. Want nieuw kopen is gewoon duur. En soms kan het vervangen worden. Ik ga ook even kijken. Waarom? Oh, het is een zo'n moment. Was ik. Oh ja, bijvoorbeeld als iets 80% is, maar hij wil het gerepareerd hebben, moet je het dus niet opnieuw kopen. Maar moet je het repareren. Dit kan ook zeg maar gebeuren met van er. Wordt iets heel duurs vervangen worden. Je krijgt het geld er niet voor, dus repareer het. Ja, die is inderdaad. Heel erg vies. Dus ik leg een nieuwe erin. Ik verkoop alles. Niet gekeken of we het wel hebben. Goed. Ik heb ze allemaal gedaan. Dus zeg ik prepared. Ga ik nu op naar de laatste order van vandaag. Ja, de laatste order alweer. Ik heb niet echt op tijd gelet, maar ik wil ongeveer rond mijn 15 minuten blijven. Laat even weten of jullie in de 5 minuten een goede tijd zien of niet. Voor een test drive, oeh, dat is leuk. Replace all worn out parts.
while I'm driving on bumpy roads, dit is dus het geval, replace all worn out parts. Oké. Moet ik dan elk onderdeeltje apart gaan bekijken en bestuderen? Nee. Kijk, the description work. While I'm driving on bumpy roads, I can hear knocking from the front wheels. Check the car and replace any worn out parts, please. Nou, ik weet dus al dat het aan de voorkant ligt. Maar ik ga toch eerst de testdrive doen. En dat doe je door naar je 30 aan. Zeggen, drive test track. En dan kun je even rijden. Het is niet de beste auto simulator. Ik heb eigenlijk nog nooit gelet op de spiegels. Maar het is niet dus weg laat. Oh, ik dacht, no braking. En dat was het dan. En dan sta je weer terug in de garage. Ik kan beter eerst even gewoon direct gaan onder gaan bekijken. Oké. Nou, ik weet dus al wat ik eraf moet halen. Of kreeg ik hiervoor? Place all worn out parts. $300. Ik ga even kijken. Ik weet niet zeker of het een instinker was. Maar volgens mij zou het best een instinker kunnen zijn. Omdat ik ze dus eigenlijk beter kan repareren. Alsof ik wel er dat is trouwens ook een dingetje met hier is niet de body, dus dan kun je gewoon vanaf buiten kijken. En hiermee laat je dus zien het kleurtje is van welke conditie is het. Auto tie rod. Oh. En sway bar en link left. Ja, de gegevens van DX Story. Staan ook in beeld, linksboven. Kijk, dit bedoel ik weer zoiets van, je denkt, Aliko is in de time rod slecht, dus dan moet ik maar deze kant ook wegbrengen. Nee, maar deze kant is hier nog goed. Dus ik moet 1 in de time rod en 2 sway bar ends. Maar dan moet ik dus oppassen dat ik 1 van links en 1 van rechts kan. Swaybar and link left and swaybar and link right, die heb ik. Maar de dinges uit de tarot. Die kost 100. En deze kost al bij. Oh, oké. Dus nu heb ik in principe $100.
de controls qua menus ingaan en zo zijn ook niet heel logisch. Ze staan natuurlijk ook gewoon rechtsonder in beeld, waardoor het heel makkelijk lijkt. Maar zeker als je ook dat aan andere games, en eigenlijk alle games hebben, dat je in welk menu dan ook. Nou, eigenlijk, ja, Minecraft heeft ook wel dat je niet met escape, zeg maar, je inventory gehad, maar je hebt het dan met E. En met dit spel moet je dat met de rechter muisknop doen. Het gaat een beetje... Ja, hij wordt in het hard. Ik dacht, waarom komt het wiel nou niet? Maar, nieuws nog, hey. Hopelijk was dit dan. Hopelijk was er geen clue in die fiets. Yes. Repaired. Bedankt voor het kijken. En dan ga ik de volgende keer verder met Repair Order Invoice 4. Bedankt voor het kijken. Vergeet even niet de beschrijving te checken voor mijn social media. Volg me maar als je wilt. Ik ben niet zo heel sociaal op mijn social media. Maar al mijn nieuwe filmpjes komen ook op Twitter te staan. Facebook niet. Maar goed, daar komen wel andere dingen te staan als ik een keer iets nodig heb om te zeggen. En daar zit ook de link in naar het kopen van deze game. Trouwens, als je hem via deze site koopt, help je ook mij met cookies. Die ik later over een hele poos, wanneer ik er ongeveer 10 miljoen heb ofzo, ik weet niet hoe ze dat gaan doen, kan ik ze inruilen voor een extra game of kortingsbonnen voor jullie op de site. Of geld, waarmee ik dan weer iets kan doen voor jullie misschien. Of een nieuwe game kan kopen. In elk geval, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. We'll be right back.